Snitswit-Zwart knokt in Hengelo voor liefsbehoud. Keertsen Dronriep in het wettervallen. Wout Zielstra krijgt training van Leeuw Westra. Dit is de sport van Mandy 6 juni. En in deze uitsturing ik nog omtinken van voetbal. De C-junioren van Sportclub Heerenveen zij doch het in zinstelling tot het eerste team van Ron Jans wol heel goed. Maar eerst het amateurvoetbal. Snitswit-Zwart koers 9 als enige Frieske snijsvoetbalclub een plak in de haatklasse veiligstellen. Na de 2-0 toezoewinning in Achilles Tolven mochten de Snitsers in Hengelo met heeguit 1 goal verschil verliezen om erin te blijven. Een verlies met 2 goals verschil betjut penalties, een gruttere nederlaag betjut degradatie. Snits verwacht geen lotterij in Hengelo in Achilles Tolven. Het seizoen zet een minuut eind, maar een sterke tweede helft jouwt de ploeg van Johan Grote een soort vertrouwen. Kijk, wij staan met een winterstop op 4 punten. En wij zijn eigenlijk gaan voetballen. En dan kun je ook zien dat we toch een behoorlijke ploeg hebben. En als je de laatste periode zelfs wint en eigenlijk in een toetje mee hadden moeten doen met WK en Bekwiek. Ja, dan heb ik ook gezegd, dit laten wij ook niet meer lopen. Het seizoen van Achilles Tolven krijgt ons om. Zij pakten voordaliks de eerste periode, maar eindigen uiteindelijk als negende in de Snijs eerste klasse. Dags binnen ze maar 1 wedstrijd af van promotie naar de haatklasse. Dit was de eerste kans voor Snitswit-Zwart na een kwartiertje spelen. Frederik de Jong uit de draai, maar hij treft geen doel. En dan is het de corner aan de orenkant voor Achilles. Al de 6e. En Ernst-Pieter Bantema maakt dan zwaar zijn doel kind te horen. De inzet is gevaarlijk van Rick Dekkers, maar ook die treft geen doel. Kees Smaal en die treft de peel. Pech voor Snits in deze fase. Maar zo blijft het dus maar 0-0 en dan de flater van Ernst-Pieter Bantema en de treffer voor Achilles. Daan van Bentum profiteert van zwak keeperswerk van Ernst-Pieter Bantema. En hij zet zijn team op een 1-0 voorsprong. Ja, en dan is alles weer mogelijk. 2 goals erbij en ze kan voor het eerst haardklasser worden. Een ongelukkige save van deze keeper die na dit seizoen reservekeeper wordt bij Harkemasse Boys. Ramon Giro Batalla kan dan terug op de rechterkant. Kan de bal dan voorkrijgen. Ja, bij Kevin Huytema, maar die rechter krijgt de heeg. En vanzelfs gaat Achilles op jacht naar een grotere voorsprong. Jacob Said kapt zijn man aardig uit en mist maar krijgt. Een grote mogelijkheid voor Said. Die het zijn ploeg dan op rozen zetten koer. Maar aan de andere kant is het Snitswit-Zwart wat terugploetert. Een oertreding maken wordt net verfluiten. Er wordt nog een oertreding maken en daar wordt al verfluiten. En dat betekent de vrije trap voor Snitswit-Zwart. Mijn specialist Elwin Kloosterman. Hij weer de eerste wedstrijd scorst. Maar nou liet er zien hoe wichtig hij wezen kan. Een fluwelend trap van Elwin Kloosterman. Tak op seizoen Flevo Boys, maar nou heel wichtig voor Snitswit-Zwart. En dan is het na 24 minuten 1-1. Ja, en bij deze stand dan is Snitswit-Zwart gewoon veilig. Maar goed, er wordt nog een kwartier spelen en hier een pittige oertreding van Wieber en Visser. Die verzinnen ter mij een gele kaart en Achilles had een vrije trap. En die vrije trap die ben wel eens gevaarlijk en ook deze keer, want een prachtige kopgoal van Frank de Jong betekent dat het een paar minuten later alweer 2-1 is. We schreeuwen de 80ste minuut dat de bal via de onderkant latte in de kruising verdwijnt. En dan had Achilles nog 10 minuten om wat te doen. On die staan. Ze hebben nog 1 goal nodig. Hier Nikel en Zoko met een hutskot. Maar er blijft een corneroer. En voordat die corner naam wordt er wisselen. En Patrick Altenburg komt in de ploeg. In de laatste minuten. En dit is zijn eerste balcontact. Patrick Altenburg passeert keeper Jody van den Berg. En brengt de ploeg weer Njonkenen naar. We schreeuwen de 86ste minuut. De bal gaat tussen de voeten terug. En dit is een hele wichtige treffer. Dit jouwt lucht. En nou blijft de handhaving wel heel dichtbij.
De blessuretijd. Dan zal het van Snitswit-Zwart nog mooier worden. Ramon Giro Batalla bepaalt de eindstand op 2-3. En dus had Friesland ook in de snijsafdeling nog een haardklosser. Eindstand 3-2. Het is één keer gas geven. Iedereen heeft overal pijn en last. En je krijgt met schorsingen te maken. En dan vind ik toch dat we degene nummer 12 tot en met 15 ook heel veel inbreng hebben gehad. Je kan rustig wisselen. En dat is ook de winst na de winterstop. Ja, super natuurlijk. Je wil natuurlijk in de hoofdklasse blijven. En, een klasse lager is denk ik net niet genoeg. Denk ik. Ik denk dat we wel in de hoofdklasse thuis horen als Sneek. Na de winterstop hebben we gezegd van na de eerste wedstrijd, jongens wat er gebeurt, we moeten wel een plezier hebben. En de knop is omgegaan en in één keer voelde alles goed. Het sportclub Heerenveen van Ron Jans maakt een zwier teleurstellend seizoen terug. Maar in het schaats van het Grutte Heerenveen hadden C-junioren een tegen succesvol jaar. Sneu speelden ze om het landskampioenschap van Nederland in Sparta. Wij volgen deze sterke selectie die toen de leiding stiet van oud-Heerenveen-speler Wilco Hellinga. Bijzondere dag, goed? Het kan een bijzondere dag worden. Dus dat maakt het nog maar we nemen afwaartje. Hè? Wij hebben een leuke wedstrijd, een leuk toetje. Sa beschouw je Wilco Hellinga en Simon de Daai. Het is al boppen verwachting dat ze om de landstitel spelen maaien. Want voor het seizoen wie het doel een plak bij de top 5 in de competitie. Keeper Jan Bekkema van Drachten had een protte vertrouwen en wit werd de mogelijkheden lezen. Dus snelheid op de boetenkant, sterke verdediging, volle goals voor, weinig chin. En een goede keeper toch? Ja, zeker. Stadegoon melden alle spelers hadden bij de bus. En dat mat ik, want het is haast tijd om te gaan. Maar één speler ontbreekt nog, en net de minste, onvierder Revan Amin. Maar gelukkig, hij is er. Net op tijd, Revan. Gelukkig wel. Gelukkig wel, was er nog wat aan de hand? Of, Ja, we moesten politiecontrole. Maar alles is goed en Revan mooi dus mooi. De reis van 2 uren brengt de man in Wiegen bij Nijmegen. Daar wordt de finale spelen. Tijdens de warming-up krijgt onder oren Amin de laatste instructies van Hellinga. Op de achtergrond pakt Bekkema restig een paar ballen. Van spanning liep het geen sprake te wijzen, al merkt Hellinga onze spelers dat ze toch wat oorzaak binnen. Nou, dat merkt wel dat er jongens zijn die zeggen van het wordt nog serieus, het begint bijna. Hè? Ah, maar dat is mooi jong, dit wedstrijdje dat... ze hebben niks te verliezen. We starten en we zien waar we eindigen en we hebben één opdracht en dat is plezier hebben. Het is exact 4 uur als de spelers van Heerenveen en Sparta het veld opkomen. Amin en Bekkema squatsen de hand van de tegenstanders als wie het een wedstrijd in de eredivisie. En dan kan de finale beginnen. Sparta komt sterk uit de startblokken en de verdediging van Heerenveen had de hand vol. Benamenon Rian Hiwat, die is grut, rap en gevaarlijk, maar echt grote kansen krijgen de Rotterdammers net. En gaandeweg komt Heerenveen beter in de wedstrijd en wordt het gevaarlijk. De bal bloedt Hingen, komt bij Amin en die rekkert de peel. In de rebound zit Patrick van der Veen de bal erin, maar hij zit boetenspul. De goal telt dus net en Amin, hij baalt van zijn schot op de peel. Maar even later mooi Amin weer onlezen voor een vrije trap. En hij zit hem schitterend binnen. 1-0 voor Heerenveen. Geweldige vrije trap van Revan Amin. En dat is een mooie opstekker voor de ploeg van Wilco Hellinga. Maar Sparta liet het er net bij zitten en wil nog voor het skoft wat verromd waan. Op de lotte. Geluk voor keeper Jan Bekkema. De bal wordt veromlijn en dan komt er nog een schot van aanstaan en weer op de lotte. Daar zit het Heerenveen even mooi en de eerste helft eindigt het in 1-0. Wat had je een man zijn, Wilco? Dat we terug in moeten maken. We hebben het zo redelijk van elkaar. We krijgen wel even geluk met 2 keer op de lotte. Maar je merkt dat hun iets voetballen, iets makkelijker voetbal is wie. Maar wij zijn ook zo gevaarlijk op de counter. Hè? Na 10 minuten in de tweede helft krijgt Heerenveen weer een vrije trap. Sparta speelt op boetenspul, maar het gaat net goed. Amin zit helemaal vrij, had de mooispelers voor het uitkiezen. En hij vindt Joy Okenge en die maakt het 2-0 voor Heerenveen. En dan het hoogtepunt van de wedstrijd voor Bekkema. De keeper had zijn goal met 2 geweldige reddingsskin. En hij krijgt ervoor de schouderklopjes van zijn mooispelers. Je kent er niet meer mis. Ik weet net hoe lang het is, ik hoop het net. Het is bijna klaar. Ja, dit is mooi voor die man. Hè? 2-0. Ja, prachtig hè. Maar Sparta maakt het nog 2-1. Wordt het dan toch nog even spannend?
Het wachtje is op het laatste fluitje van de scheidsrechter. Kampioen van Nederland, man. Ja, bijzonder. Echt bijzonder. Wat heeft die man juist, joh. Geweldig. Nee, echt super. Ja, als je 1-0 voorkomt, dat is echt fantastisch gevoel. Als je dan nog 2-0 komt, weet je eigenlijk dat je het hebt gedaan en het is fantastisch. Gaan we even feest vieren? Ja. Kom mooi 2-0 voor en dan krijg je dan in je chin. Maar ja, dan spelen ze dan professioneel uit dus. Ja, want de rest van de wedstrijd hij is toch weer beste bal intact. Ja, klopt. Ja, gewoon wel lekker. Ja, gewoon lekker toch? Ja, zeker. En dan op een gegeven moment viel je van dit game winnen? Nee, ja, zeker. Dan kom je in een soort flow met het team en dan kent men kapot. Nou, geniet ervan. Ja, bedankt. Dat ze maar gauw ouder worden maaien en in het eerste van Heerenveen kennen. De eerste klassieker van het keertseizoen is in Dronriep. De IJsinga-partij is een van de belangrijkste partijen van het seizoen die de keertsers graag winnen willen. Maar de partij waar Justerbot Teisteren toch meer waar. Het te kloppend parcours van dit seizoen is dat van Gertane van der Bos, Teke Triemstra en Daniel Iziger. Toch rint het dit seizoen nog net zo soepel. En ik in Dronriep willen ze uitskekelen. Voor de derde keer dit seizoen willen ze uitskekelen toch Jan-Dirk de Groot, Renze Pieter Hiemstra en Pier Piersma. Ze is al je bent te kloppen parcours. Hoe zou je dat zelf? Nou, dat zullen we zelf nog steeds wel zijn inderdaad. Ja. Je merkt het gewoon dat iedereen graag van je winnen wil en graag wil daar dragen in. En inderdaad, alle vrije formatiepartijen die we nou net doen, ben we er al gewoon 10 jaar durken niet. Maar ja, als je volle fout maakt, is het op zich heel logisch te verklaren. De hele dag werd Dronriep Teisteren toch tonger en een soort rein. De wedstrijd luidt tussen de rijbuien toch samen 2 uur stil. In de tussentijd helpt het parcours van Martijn Leinsma, Hilke Bruinsma en Marten Veestra de finale. Ze winnen met 4-2 en schinnen 6 van Hendrik Tolsma, Michiel van der Veen en Peter de Boer. De finale gaat dan tussen Onlijnsma en de Groot. Maar als de spelers kleersteen op het veld te komen, komt de volgende meedeling. Je kijkt in allerlei maar de keersrechten, maar de keerste besluiten dat we absoluut hebben keers kunnen. En het is natuurlijk tegen jammer dat een ijsijzige partij op zo'n moment zou worden, maar het in het oors. Het waar zit is gewoon jood net bij en dat is stiegen schande. Op het moment dat de veiligheid van de spelers in het geding is, dan moet je op een gegeven moment de knoop terughakken en zeggen van nou, dit is net verantwoord. En op dit veld, weer een gedeelte van het veld wie het absoluut net verantwoord om te keersen. En dan zeggen van nou oké jongens, al hoe spietig als het is, we nemen een beslissing en hij moet later uitkeerd worden. De spelers binnen verdeeld. Ze binnen net al jaren is maar de beslissing. Het veld is de hele dag alweer. En dus de hele dag heeft dezelfde omstandigheden dan nou. Alleen als je die in plakje dan van nou ja, misschien draaien werd een beetje wetter op zit. En de rest van het veld is gewoon goed. Er laat geen wetter op en nou ja, we zeggen het is nou droog. En dan komt Sintje dezelfde terug. Dus ja, ik vind net dat die keuze zo snel moeten moest. De finale wordt nou komende toonsje om 7 uur uitkeerd. Het is misschien nog net te zien, maar ze staan er gewoon vindt er een veroring plak in het keertsen. Tjalling van den Berg is een Ierlien onsteld om het keertsen in Libben te houden en een booster aan. Op het veld zelfs is er nog net zo volle om te zien, maar nevens van den Berg komt dat nog. Dronriep, de eerste klassieker van het seizoen. Omvang 11 uren, 10 partoeren, 3 keertjes per partoer en een witte keertsbal. Zijn probleem is daar niet verloren. Toen Van den Berg en Ierlien onsteld waard, kondigde hij een lading om veroringszoon. Als we hem daar nou maar confronteren, ontlokken we met typische Tjalling-opmerking. Ik wil liever juster dan Joert. En dan net alleen, er is meer. Nou, als je tevreden bent, dan ben je eigenlijk al schijndood, zeg ik. Dus ik ben natuurlijk net tevreden. Het is namelijk een traag proces wat verloren in de keertsverhaal. Er moet nog zo verschrikkelijk hoop gebeuren. Ik ben wel tevreden met het proces, het draagvlak. Er zijn een hele hoop mensen die zijn wel mooi gegaan in het hele verhaal. Iedereen denkt ik word positief mooi. En contacten erbij, natuurlijk heel veel mening verschillen. En er wordt net op de man spelen, maar er wordt op de zaak spelen. Dat vind ik wel heel belangrijk. Het is wat flauw om te zeggen dat er nog niet verloren is. Er binnen wat minder partijen in het seizoen. Bij de vrouwen wordt al maar een team keerst. En de coaches en skizochters worden beter oplaat. Maar Van den Berg wil volle meer. We pikken er 2 uit. De eerste is de bal.
Nou, de bal wordt verordeeld om het spul ietsje vertragender oerkomen te laten. Dat is voor het publiek beter. Voor het aantal extreme kweer- en boetenslagen is het waarschijnlijk beter. Ik voor het spul zelf dat de bal iets meer naar achteren gebracht wordt. En dat de snelheid er ik wat uitjeet, wat toch het beter te volgen is. Ja, dat ben ik persoonlijk net voor. We hebben er wel maar oefenen met zwiddere ballen, dikkere ballen, zachtere ballen. En dat is nog denk ik hier op 8 lieden. En dat bevoelt toen, het er alle keer bevoelt het gewoon slecht. En het hele spul wordt oors. En inderdaad, als je een dikkere, zachtere bal, een lichtere bal doorgaat, dan wordt het een heel oor spultje. Maar het spultje zat nou is, ik gewoon heel mooi om te doen. Orenkleur, ja, zeker orenkleur. Dat bij bepaalde waartypen dan kun je een orenkleur inderdaad broeken. Daar ben ik het zeker mee eens. Zeker de dikte aan de zwirte. Maar we eigenlijk dacht ik niks aan doen. De tweede is het keertsen in teams. Bij de vrouwen is al aan team ontstaan. Kist eens een keer, als hij geblesseerd is, razendsnel wisselen. En eigenlijk in het spel zelf vind ik het wel leuk om te zien dat hij net helemaal goed erin zit. Om dan razendsnel te wisselen. Er gebeurt vol meer reuring op het veld. Tactisch aspect, ik. Ja, dat is een heel attractief aspect. Nee. Ik ben er net heel negatief over, maar er moet nog wat dingen gebeuren voordat je Safi hier binnen. Er zit wel wat leuks in, maar ik ben net mooi wisselen en dat soort dingen. Daar ben ik eigenlijk net voor. Van den Berg had op zelfs 3 jaar om dit verordeningsproces terug te zetten. 5 keer goud wieder dit weekend voor Manon Kamminga op het NK Skileriën. Het NK waard in Heerde Rieden. Manon Kamminga van Houderwiek wie de koninginne. Ze veroveren de nationale titels op de 300 en de 400 meter, maar ook op de 1000 meter, de 10 kilometer afvalkoers en de aflossing. Together met Elma de Vries en Bianca Roosboom. Jonken 5 gouden medailles. Hier Kamminga ook nog een bronzen plak op de puntenkoers. Die waard woensdag Elma de Vries. Toen zie is het Savier, dan zal sterke man Wout Sielstra van Vosgeren de Alpe d'Huez op de fiets beklimmen. Voor het goede doel, de KVF. Hij is al druk in training voor deze Tour de Force en vervolg je hem in boppenslag. Ont de laatste snik. De flits van Vosgeren stiet voor een zwieren opjefte. Toen zal hij de Alpe d'Huez op fietsen. Voor zijn collega Roel Harms. Harms had zijn zoon Stefan verlen aan leukemie. Stefan waard maar tretjen. Voor Wout reden deze uitdaging aan te gaan. Een hele tour voor de man die het haast 150 kilo weegt. Maar de fiets is er, een hele mooie en dan is het trainen, trainen en nog eens trainen. En daarbij kunnen er wel wat helbroeken. En waar kan dat beter als Liewe Westra? Zelfs had er nog meer de Alpe d'Huez opfietst. Nee, dat klopt. Het goed is zulke een paar weken voor het eerst ik bij op. Maar ik ken het van verhalen en het moet wel lastig worden. Maar een berg is een berg, toch? Ja, een berg is een berg. En, volgens mij is het meer de naam dat het echt bekend maakt het steeds man. Maar het is wel een berg en hij is voor mij 15 kilometer lang. Dus Wout kan aan de bak. Hij maakt Wout nog wel wat vertrouwen in aan. Ja, dat weet ik. Het vertrouwen, het wel het groter geweest, wat ik zeg. Dus ik ben benieuwd. Ja, het is gewoon verstoren op nul en rammen. Het is eigenlijk heel makkelijk, wat mijn ploegleider altijd zei. En dat is in het begin rammen, op een helte en het laatste eind naar de streep rammen. Het hele aan rammen? Het is heel makkelijk. En dat doe je dan samen. Ja, natuurlijk, het gewicht is wel heel belangrijk. En, ik zeg dus hoe lichter, hoe beter? Tuurlijk, hoe meer kilo's als mij nemen mast, hoe moeilijker dat het wordt natuurlijk. Nou, dat jou te borger moet. En dus los. Te beginnen, het tempo. 5 kilometer per uur of denk ik dan Nou, 5 kilometer van per mijn uur. gevoel. Dat is, dan kun je voor mij beter gaan rennen. De klikpedaal. Ja, het is eigenlijk heel simpel. Of simpel. De voer erop. En gasje aan steeds maar. Ja, hij zit. En het is heel makkelijk, maar de hakken naar de boeten. En daar gaat er weer uit. En de versnellings. De voorste op de liedste? Nou? Ik denk dat de voorste bij Wout wel gewoon op de liedste bleef. En dan de training. Actie.
Actie! Actie! Heel los, hè? Direct viel je het. Hartstikke stil, man. Hartstikke dan weer stil. Soms wil ik wel eens helpen dat het stierst. Dus meestal stien ik bergop. Oh, zo, ik zit lauwer. Nou, stikje hier. Ja. Ik wil net zeggen dat het direct beter giet als die. Nee, maar dan broekst echt gewicht, zeg maar. Ja, wat zoals het ook in. Nou zit een beetje op die. Ja, op zien. Reden nou. Het liggen de Tour de Vrouwen. Het liggen de Tour de Vrouwen wel. Hey. Het peloton controle ook. Dit is wel 4% Leeuwen, denk ik, stijging. Nou. Dit is wel half dues. Dit is wel 5. Wel 4? Nou. Ik zoek wat lichter worden, Leeuwen, maar dat is... Ja. Ik trainer even wat ouder en ik eet even wat minder, maar wat doe je maar? Eten en drinken onderwijs. Ja, we eten genoeg. Nou, ja, maar eens even goed eten en dan, ik denk ik wel even wat broodjes of zo onderwijs meenemen. Maar... Ja, het is wel belangrijk. Nou Leeuwen, heeft er dat bergje daar wat onder controle, daar in Oudemarm? Ja, ik vond dat het heel goed ging, dus het straalde echt kracht aan natuurlijk. En, ja, de echte snelheid, dat is er net, maar dat hoeft ik net. Dus het gaat erom dat Wout gewoon goed boven komt en normaal gesproken moet dat wel lukken, dacht ik. Nou, dat liep het net mal, maar nog 1 orenbeproeving. Het Meunzerklif. Nou maar dat. Kijk hier. 20%. Maar dit is wel een beetje gevoel, denk ik, hè? Doe bedankt voor de wijze les. Ja, niks te danken. En ik denk even aan, ik weet dat is toch een paar weken later zelf moest in de Tour. Ja. Op de WS op, dus ik doe die even voor, denk ik. Ja. Maar ik hoop dat het wat harder gaat dat ik... Ja. Maar ik zit wel positief in. Nou, na deze training. Dank je wel. Wat ik zoen ga, dan komt het al hier goed. Dus, Ik klok mijn tijd even. En dan maar de Tour klok ik 10 tijd even. Is goed. Ja, dat zou even zien hoe vol ik er nog van langs krijg. Daar ben ik wel even nieuwsgierig naar. Ja, doen we. Dank je wel. Yo. Ja, Thomas die giet er dus de Alpe d'Huez op. Je kunt Wout volgen en stiepje. Ze kun je een botwaan op zijn fiets of sponsoren worden. Sjog op omroepfriesland.nl voor meer informatie. Na je week verslag van de tocht van Wout. En ont Xavier Bobslag. Thomas die dan binnen er weer. Dan Maus Bobslag archief. Daarin het tweede deel van uw thema over stedentochten, maar dan oors. En voor nu wens ik je nog een heel noffelijke jonta. Doeg!